risicovol zijn. Wat zou jullie in de omleiding samenleving? Wij brengen dit bezoek dit keer in het teken van de zorg. En daar is natuurlijk het ziekenhuis een heel belangrijk onderdeel van. En we hebben met een groot aantal mensen van het ziekenhuis gesproken over hoe loopt het in het ziekenhuis, wat zijn de uitdagingen. En dat gaf een heel mooi beeld en vooral ook indrukwekkend als je ziet hoe betrokken iedereen is om zo goed mogelijke patiëntenzorg te leveren. En nou, dat is gegeven een aantal omstandigheden niet altijd eenvoudig. Vanmiddag was hier het Caft op bezoek en we spraken met de leden van het college eigenlijk over hoe staat het ziekenhuis er vandaag de dag voor. Ze komen om een paar jaar bij ons langs en eigenlijk daartussen hebben we veelvuldige gesprekken met het Caft over de financiën van het ziekenhuis, over onze projecten, onze toekomst, waar we mee bezig zijn, onze uitdagingen. En vandaag hebben we een hele grote focus neergelegd op de bouw. Want dat is wel echt een uitdaging die nu richting een afronding komt, maar waar ook nog een aantal puntjes zijn die we moeten oplossen met elkaar. Dus we hebben daar aandacht voor gevraagd, met name op de financiële kant daarvan. Hoe gaan we dat financieel met elkaar oplossen, zodat er uiteindelijk een mooi gebouw staat, die niet alleen er mooi uitziet, maar ook gewoon werkt, waar het veilig is, waar we hele goede zorg kunnen geven en waar mensen veilig kunnen werken. We hebben het natuurlijk ook gehad over de samenwerkingen die we hebben hier op het eiland, maar ook buiten het eiland. En over de ongedocumenteerde zorg, de bedragen die we daarmee mee gepaard gaan. En dat uiteindelijk ook best wel wat geld kost. Ondanks dat het in onze visie zit om iedereen te helpen en iedereen dezelfde kwaliteit te geven, hebben we daar wel lopen tegen uitdagingen aan. Het Caft is daar met ons, vind ik, goed in gesprek gegeven, heeft goede vergelijkingen gegeven, heeft ook aangegeven dat we als Aruba, en zeker qua zorgsector Aruba, het echt heel goed doen ten opzichte van de andere eilanden. Dat maakt ons in ieder geval gewoon ook wel een stukje blij en trots. En dat heb ik ook nogmaals dadelijk verteld aan het Caft, is dat we ontzettend trots zijn eigenlijk wat onze medewerkers elke dag weer doen. En dat we elke dag opnieuw klaarstaan om heel veel mensen de zorg te geven die ze nodig hebben. Ja, het belangrijkste voor deze vergadering is dat we uiteindelijk met elkaar realiseren dat de zorg nooit klaar is en dat het ziekenhuis nog lang niet klaar is. En dat we eigenlijk met elkaar extra investeringen nodig hebben om het ziekenhuis neer te zetten, om de zorg te geven die mensen willen, die mensen verwachten. En dat die zorg ook goed kan zijn omdat het gebouw veilig is. Dat is een uitdaging, maar ik heb wel het idee dat we die boodschap goed hebben kunnen overbrengen. En dat het Caft hiermee naar de minister gaat, naar de minister-president, terug naar Nederland. En dat hopelijk de radertjes zo gaan draaien dat we uiteindelijk met elkaar heel tevreden zijn. Niet alleen over vandaag, maar ook over de toekomst.